Hallo allemaal, nu komen er allerlei berichten binnen dat er stemfraude is gepleegd. Ja. Je kon erop wachten hè, dat het spookstemmen waren en ja, je kan er wel van uitgaan dat er ook gefraudeerd is. Ik ben ook een stemmer en ja, dat baart toch wel zorgen. We verschillen wel van huidskleur, niet van kleur van bloed. En Obama was een drama, bracht hoop en dat is goed. Vooral die mensen met die wensen, die weten dat ze kunnen. Die mensen moeten helpen en het anderen ook gunnen. Want geld is er genoeg en er is eten voor iedereen. De meeste mensen van de wereld zijn van nature niet gemeen. Verander dus het systeem en nu wel meteen. Want de wereld moet je delen, want die is voor iedereen. Voordat je dit door hebt, hoeveel moeten ze nou nog afslachten? Er staan geen reden om nog langer te moeten afwachten. Want het dal wil wel, maar de top laat op zich wachten. We zijn niet één van lichaam, niet van wil of van gedachten. Want die zullen we verkrachten om ons doen en wat we hebben willen. Je imago, je belangrijkheid, je bent fucking nep aan het chillen. Je leugens zijn zo zwaar, dan kun je fucking rap niet tillen. Want bij mensen die bang zijn, gaan hun stem anders trillen. Ik heb mijn stem gegeven, hè. En zo simpel is dat. Zo werkt het in democratie. Als mensen willen stemmen, dan moeten ze ook beeldjes krijgen van mij. En niet een of andere Mark Rutte, die voor de derde keer alweer minister-president wordt. Dat bewijst wel weer dat de media gewoon één groot kartel is. En ze hebben de politieke partijen in handen. Voor alle mensen die toen stierven, ik leef echt gewoon met ze mee. Want hoe meer doden in de Congo dan in het hele BTC. Helemaal niks op tv, op pagina 8 in de krant. En de wereld draaide door en we verloren ons verstand. Want op pagina 2 reclame voor vakantie aan een bergmeer. Achteraf zijn dingen anders en dan voelt het niet zo erg meer. Ik heb geen keuze, een watergeus, ik heb geen erg meer. Doe een zwerfleer, dood een reus, je bent geen dwerg meer. De kracht in mijn omgeving als een grote wilde kader. Wat ik in rijms niet durf te zeggen, dat schrijf ik in het water. Want die komen altijd later, nog veel echter, nog veel sterker. Gevangen in gedachten, in ons leven in de kerker. Maar het kan altijd nog erger. Ik ben niet een verwerper. Medelijden voor de hond op straat, maar niet vaak voor de zwerver. Voor iedereen die het zeker weet, die geesten zijn gesloten. Je wijsheid ligt in diggelen, je onzin wordt verstoten. Het zijn allemaal topics die gewoon genegeerd worden. En er wordt niet over gesproken, niet door de lijsttrekkers, niet door de media. En dat is zeer, zeer triest. En zo kun je dus ook zien dat de verkiezingen gewoon één grote frauduleuze gebeuren is. Zo simpel is dat. Er wordt gewoon gefraudeerd. We leven in een bananenrepubliek. En als mensen niet opstaan en zeggen van dit kan niet, dit is stemfraude, ja, dan is het toch wel erg triest gesteld in Nederland. Schrijf maar boeken, maak maar kap sterk, want ik ben net als Kraftwerk. En jullie doen je rijms niet goed, dus jullie krijgen strafwerk. Een hond breekt dingen af en kat die komt met krapwerk. Vergeleken met een slak zijn de klauwen van een krab sterk. Ik doe soms beeldstraak, omdat ik daardoor in belang sta. Dat ik mijn geest goed controleer, dat ik daardoor dus geen angst krijg. Laat je niet altijd in je begrip of in je waarde. Of je nou klein of groot bent of bejaarde, volgens sommigen hier op aarde. Maar een gewelddadige visie is een ziekte als satering. De natuur van de leraar deelt de weg van de leerling. In de ervaring van bewegen leren mensen hun beheersing. De verjaring van wegen, zo ontstaat overheersing. Een fucked up maatschappij die niet meer werkt voor jou of mij. Waarom zijn wij niet allemaal blij, is bijna niemand nu nog vrij. Ik pas daar niet meer bij en dan sluit ik mij vanaf. Want bijna iedereen is te nep en bijna iedereen is laf. Want jullie denken niet meer na en lopen zomaar met hen mee. Met een gat in je emmer haal je water uit de zee. Wat veel te zout is, wat je helemaal niet kunt gebruiken. Je wordt gevangen in culturen en verstikt in je gebruiken. You're 40 years from now, when you retire and hang up your robe and you're out fishing or sitting on the front porch and you look back over your career, how will you know if you were a good... People want to be remembered for the kindnesses they showed other people. And what I point out to them, what I try to point out is, it's not how big your bank account balance is. Nobody ever puts that in their draft obituary. Or that they billed the most hours. Or that they won the most cases. It's how they treated other people along the way. Here's the thing. I live my life a certain way. And that is that I like to think that if you put your trust out there, I mean, if you really give people the benefit of the doubt, they're going to want to live up to it. I think that if you do,
people will rise to the occasion. I really believe that. No, it doesn't always work out. Een mislukte revolutie werd zijn geneukt tijdens het SEM-proces. Zwarte dozen vol met stemmen verdwenen en werden meegenomen in de telling. In containers de dag erna vonden mensen bergen weggegooide PVV-stemmen. Ook is het niet goed mogelijk om dit proces te controleren, omdat er geen toegang is tot de stemmen. Het systeem heeft gesproken, de kiezer is bedrogen. Men is er ingetrapt met ogen open. Diep van binnen weet ook iedereen dat het zo is. En niemand van ons weet op dit present wat wij ermee aan moeten en mee moeten doen. De media misleidt en bedriegt en je entertainment wordt gebruikt om je onbewust te manipuleren. Opgezette drama en terreur worden ons opgelegd om ons ervan te weerhouden dat wij achter een bepaalde informatie komen. Gif in je eten en drinken en de strepen in de lucht verdoven en vergiftigen je. Net als de signalen van je magnetron, je tv, je telefoon of je computer. Je aangeleerde denkproces en hoe jij denkt die te gebruiken is niet compleet en zit vol met gaten. Verstand is geen nadenken, het is het opnoemen van wat jij weet. De meeste zogenaamde verstandigen van deze tijd noemen hardop de hele tijd hun lijstje op in imago voor hun eigen zelfbelangrijkheid. En ze hebben dit niet eens door. De energie die je nodig hebt om totale vrijheid te creëren wordt nu gebruikt in een totale staat van oorlog en angst. Fear is the mind killer, love is the world builder. Air moves us, fire transforms us, water shapes us and the earth heals us to infinity and beyond and way further than that. And I shall not abide by the ways and laws of smaller men and lesser gods and stupid religions. Het gaat heel goed met de wereld. En achter de schermen van de valse media van de corrupte landen worden er stappen gemaakt in het proces van vrijheid. In ons land is het nou niet gelukt en helaas zullen wij de lange weg lopen. Alles is aan het veranderen en het zal niet lang meer duren voordat we daar ook nog meer van gaan merken. Vrijheid is een cadeau wat aan je gegeven wordt. Je moet alleen genoeg energie verzamelen om het te kunnen accepteren. Keek op de fake. Hiphop Highschool. Radio 6FM. Mark Rutte, we krijgen allemaal nog €1000 van je. Het is belachelijk. Welke onderwerpen werden vermeden tijdens je verkiezingsdebat met Geert Wilders? En als je kon jij nog niet van hem winnen. Je stemproces is vals. Er wordt op dit moment een coup gepleegd in Nederland. VVD, vieze vuile dwarsliggers. Voer voor dwazen. Vorm van destructie. Vernietiging van democratie. Het kleine stukje wat nog over is. Mensen gaan stemmen, maar ze worden weer niet meegeteld. Geen exit zoals Brexit, maar een verdoemtenis. Misschien wel onze exit. De mensen die niet voor het systeem kozen hebben aan de wereld laten zien dat ze vrij willen zijn. Dat ze mens zijn. En dat ze willen leven in de nieuwe wereld. De transformatie deze eeuw. Ik ben geboren in augustus en mijn sterrenbeeld is leeuw. A supreme human being. Way more powerful than God. All religions are a fraud. Here's the thing. I live my life a certain way. And that is that I like to think that if you put your trust out there, I mean, if you really give people the benefit of the doubt, they're going to want to live up to it. I think that if you do, people will rise to the occasion. I really believe that. And for me, I'd like to be remembered as a good, kind and mild and dignified and firm. And I have no illusions that I'll be remembered for very long. None. I have no illusions. I won't last 5 minutes. That's as it should be. The great joy in life, devoting yourself to a cause before you're thrown on the scrap. We worden bang gemaakt en gehouden door het terrorisme, waardoor onze eigen overheden wordt opgezet in een systeem van onthouding en mistrouwen. De wereld is voor vrouwen en dat wisten zij al lang. Nu zijn we bang. Nu staan we samen alleen voor dingen die niet belangrijk zijn. Onnozelheden die je verstand beschadigen, waardoor je perceptie wordt vervormd en daardoor niet genoeg meer functioneert, zodat je bijna blind bent. We zien maar 4% van de omgeving. Er bestaan ontzettend veel dingen in het leven die zich afspelen in de 96% van de wereld om ons heen die we niet kunnen zien en waarvan de meeste mensen zich niet bewust zijn. De mogelijkheden voor jouw leven zijn veel groter en uitgebreider dan dat je ooit zou kunnen voorstellen. En op dit moment wordt het je onthouden door moordenaars, verkrachters, psychopaten en pedofielen die wij zien als onze leiding. De nazi's zijn hier aan de macht en alles wordt verkracht. Er is een wet die de genezing op kanker verbiedt. Er zijn wetten die ons klassificeren als wilde beesten op een boerderij. Landen bestaan niet, maar we zijn bedrijven waar je staat ingeschreven als werknemer en waar je moet werken als een slaaf in het
het systeem gedurende je leven. Je speelt mee als spion in een spel van leugens en bedrog, waarin je geen macht hebt en de orders opvolgt die aan je worden gegeven. We zijn allemaal een koning of een koningin. De echte journalisten die ons de waarheid brachten worden dood aangetroffen, terwijl de valse namaakjournalisten je bedriegen in de media met de boodschap van het systeem. Als acteurs in een slechte soapserie. Goede tijden, hele slechte tijden. Geert Wilders, je hebt eigenlijk gewonnen. En Mark Rutte, ik krijg nog €1000 van je. I can carry that baton for as long as I can carry it. I have no illusions. And that'll be good enough for me. And one of the ways it will drive the change is through global governance. I think a new world order is emerging. This is a hoax and a scam which is designed to transfer wealth and power from the private sector to the government sector and from the government of the United States to a world government. And those people who have been yelling, oh, the UN's going to take over global Conspiracy theorists. They've been crazy, but now they're right. If you're listening to this, you are the resistance.